oud-raadslid Jacques van der Meer overleden. Oliebollenfeest bij viering 10 jaar Geldrop Mierlo. En de laatste repetities van de musical Alice in Wonderland. Oud-raadslid Jacques van der Meer is overleden. Van 2002 tot en met 2010 zat hij voor de PvdA in de gemeenteraad. Het bericht van zijn overlijden is bij zijn partij hard aangekomen. Het nieuws kwam voor ons als een complete schok. En voor iedereen denk ik wel. Want Jacques stond zo nog in het leven en was zo betrokken bij de stad nog. Dat het, ja, het is gewoon niet te bevatten eigenlijk. Maar ook bij andere raadsleden sloeg het nieuws in als een bom. Dree Rennenberg van het Ouderenappel heeft zowel in de gemeenteraad als daarbuiten veel met Van der Meer opgetrokken. Jacques herinner ik als een man een gevoelige vent. Ongeveer hetzelfde type als ik ben. Nogal gauw emotioneel worden. Ik herinner me eigenlijk nog goed het afscheid van Rijn Weltje. Toen Rijn aankondigde dat hij wegging, stonden er nog twee in de raad te huilen. Dat was Jacques en ik. Heel erg betrokken bij de samenleving. Want naast zijn werk als raadslid en ook daarna was Jacques van der Meer erg actief in de stad. Voor het KBO, de Katholieke Bond voor Ouderen, en in zijn wijk, Kronenhoef. Het woord participatiesamenleving had door hem uitgevonden kunnen zijn. Absoluut, ja. En hij was echt de belichaming van het dat ook doen. Hij deed niet anders. Met mensen samen en continu iedereen erbij betrekken. En mensen zich verantwoordelijk laten voelen voor... Hey, je kunt ook zelf wat doen om je eigen leefomgeving beter te maken. Dat is Jacques ten voeten uit. Ja, ik denk dat iemand als Jacques een leegte achterlaat die op dit moment niet in te vullen is. Jacques kon hem altijd op zijn fietsje treffen. Je kon Jacques altijd in die wijken zien om voor de belangen van mensen op te komen, voor de veiligheid. Lag er een tegen los, dan was Jacques erbij. Werd er iemand belaagd, dan was Jacques erbij. Ja, het was echt een vent van de wijk. En ja, zo'n plek invullen, dat gaat niet gemakkelijk. Hij heeft, denk ik, volgens mij op een van de betere manieren de samenleving in Eindhoven gediend, als wie ook die in de raad zit. Behalve een verlies voor de stad is het ook een persoonlijk verlies. Ik heb erg een vriend verloren. Ja. Dat is jammer. Jacques van der Meer is 71 jaar geworden.